gedaan, hè? Ik zie dat je echt het uitstraalt dat je wilt, fit bent. Hoe komt dat? Ja, vorig jaar was het natuurlijk een korte vakantie en heb ik hele seizoen achteraan gelopen. Maar dit jaar heb ik lekker 4 weken gehad, kon ik mijn hoofd vrijmaken. En ik heb genoten van mijn vakantie en ben weer helemaal fris teruggekomen. Ja, ik zie het. Vorige week was matig. Wat gebeurt er in de kleedkamer in de rust dat jullie opeens in de tweede helft er heel anders uitkomen? Ja, de eerste helft was natuurlijk niet top van ons. En we peppen elkaar ook op en praten erover wat er beter kan en wat er slecht ging. Maar ik bedoel, jullie peppen elkaar op, maar ja. Het was slecht. Dus zeg je niet gewoon, het was echt slecht, wordt er niet gescholden. Hoe gaat het? Ja, ik roep wel in de kleedkamer van, dit was niks jongens. Als we willen winnen, dan moeten we echt een schepje bovenop doen en wat harder werken voor elkaar. Wat zei Frank de Boer? Ja, hetzelfde eigenlijk. Op deze manier gaat het natuurlijk niet. Je moet echt wat harder werken voor elkaar op. Ja, je straalt uit dat je het wilt. Dat is ook mee. Ik heb vernomen dat je bezig bent met de contractverlenging, onderhandeling. Klopt dat? Ja, klopt. We zijn in gesprek. Je zet houdt in dat die liefde voor Ajax diep gaat? Ja, liefde is er sowieso. Zeker. Zo diep zelfs dat je 3 sterren op de borst hebt getatoeëerd. Ja, klopt. Klopt. Mogen we ze even zien? Ja, van mij wel. 1, 2, 3 en dan 30 eronder. Nee, 2010, 2011. Ah, oké. Houd het nou in dat over 10 jaar als Ajax de 4 titels natuurlijk, want elk jaar worden we kampioen, 10 titels hebben, dat je dan de 4 sterren bij gaat doen? Zou kunnen. Als ik dan nog meer tattoos wil. Zou kunnen. Gewoon, het gaat gewoon gebeuren. Is goed, het gaat gebeuren. En nog 1 ding, Gregory. Je had de vorige wedstrijd hier in de Arena tegen Heerenveen, maakte je nog die 5-1. Ja. Ik vond het juichen een beetje sober. De volgende keer wil ik wat leuker en wat uitbundiger. Is goed, ik zal eraan denken, man. Heb je al idee hoe je gaat juichen? Nee, geen idee. We zullen het zien. Is goed. Dankjewel. Zie je.